We gaan onze gast eens even zichzelf laten voorstellen. En ik denk dat heel Landgraaf nu zo langzamerhand een beetje bol gaat staan. Goedenavond. Stel je even kort voor. Goedenavond. Mijn naam is Damien van Elburg en fijn dat ik hier mag zijn. Damien van Elburg uit Landgraaf. En fijn dat hij hier kan zijn. De tweede keer in, laat maar zeggen, zijn hele korte carrière tot nu toe. Tot nu toe wel, ja. Want de eerste keer was hij met zijn opa hier. En opa die zit daar ook. Opa, laat ons even gaan huren. Goedenavond. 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 Korter op de micro, maar opa engageren ze zich niet. Zeg het ons. Goedenavond. Goedenavond, René van Elburg, de opa van Damien. En je gaat natuurlijk dadelijk alles horen. Hoe dat komt dat die opa eigenlijk erbij is. En dat Damien in de muziek is beland waar hij in is beland. Wij gaan meteen van start met de nieuwste track van Damien. Damien, Scars in Your Heart. Wat wil en kan je erover vertellen? Nou, is eigenlijk niet zo heel ingewikkeld. Ik denk dat elke songwriter wel zo'n boekje heeft van die one-liners. En die stapelen zich dan op. En die waren zo... Ik had ze al zoveel. Ik denk, daar moet ik iets uit maken. En daar is Scars in Your Heart uitgekomen. Ja, en voor iemand die niet weet wat Scars in Your Heart betekent in het Nederlands, vertel het eens. Littekens in je hart. Ja, en wie heeft geen littekens in zijn hart? We gaan luisteren naar de nieuwste track van Damien van Elburg. Scars in Your Heart. Something's rise and then fall. Something's in before they start. And that leaves us all with scars in our hearts. If only I knew what I always had thought, that the things that I do would leave scars in your heart. Damien, ja, je was amper 18 jaar. Toen begon daar al iets te gebeuren, hè? Of was het al eerder begonnen? Je opa is erbij, die kan er ook alles over vertellen, maar ik laat het woord aan jou. Dat is wel. Nou, met muziek, ik ben toen ik 15 was begonnen. En ja, 2 jaar daarna kwam er opeens Lex, we gaan een cd maken. En dat liep heel goed af. Lex Nelissen, voor de duidelijkheid, ja. Lex Nelissen, ja. En ja, we hadden dus die cd gemaakt met 4 eigen nummers en 1 cover. Mm-hmm. En een van die liedjes op die cd was Stay Away From That Whiskey. Ja, dat willen we echt weten. Hoe ben jij als jongen van pak een beet 18 jaar... die nog geen whisky mocht drinken, aan die titel gekomen? Geweldig. Ja, nou, eigenlijk, ik had dus een date. Opa, heb jij hier een antwoord op? Nee, laat het Damien maar vertellen. Ik had dus een date met een meid. O jee, ja. Tijdens carnaval. En je mocht inderdaad niks kopen als je onder de 18 was. Maar ja, dat was niet zo streng daar. En, in ieder geval, daar is het dus fout gegaan. Met de whisky bedoel je? Of met die meid? Allebei. Allebei was de... Allebei fout gegaan. Allebei fout gegaan. Maar hoe kwam jij aan de whisky? Had jij een voorliefde voor whisky? Nee, het beviel me gewoon de eerste keer. Beviel je gewoon de eerste keer? Nou ja, oké. Ik bedoel, wij zaten vroeger aan een biertje. Maar jij ging meteen hup voor het hardere werk. Voor de whisky. Ik denk, je moet het toch eens proberen. En eerst was het lekker, tweede was het nog lekkerder. En opeens was het afgelopen. Ja, ineens was het afgelopen. Daar leer je van. Opa van Elburg, ik ga je toch even erbij trekken. Hè? Hoewel jij dat eigenlijk liever niet wil. Maar ja, de vorige keer dat je hier was, hebben we dat ook gedaan. Damien, hè? Kleinzoon van jou. Ja. Komt op een gegeven moment in de muziek stroom die hij gekozen heeft. Kan jij daar iets meer over vertellen? Over de muziekstijl wat hij... Ja, de muziekstijl wat hij doet. Iets korter op de microfoon graag, René. Ja, schraap maar even de keel. Maakt niet uit. Ja, dat is country, Johnny Cash, Elvis Presley. Daar ben ik ook fan van. Mm-hmm. En ja, bij mij thuis en dan speelde hij gitaar. Ik ook een klein beetje. En aldoende is dat zo gekomen. En hij ging zich altijd meer verdiepen in het Cash gebeuren. Mm-hmm. En John Prine.
En inmiddels zitten we hier, dus dat is een beetje het verhaal. Ja, dus hij wordt ook wel genoemd de nieuwe, laten we hem zeggen, landgraafse Johnny Cash. En als je naar de nummers van hem luistert, het is allemaal 2 minuten en de meeste nummers, dat had Johnny Cash in die tijd ook. En ja, de stem, die heeft behoorlijk, misschien is die van jou nog wel een beetje zwaarder, maar behoorlijke eigenschappen van de stem die Johnny Cash ook had. Hè? Ja, wanneer mensen dat zeggen is het natuurlijk een hele grote eer. Mm-hmm. Maar voor mij is het echt iemand, ik kijk daarnaar op, dus ik zie dat natuurlijk niet zo. En je probeert ook een beetje je eigen weg te gaan. Het is een hele grote eer aan de ene kant wanneer mensen dat zeggen. Aan de andere kant wil je natuurlijk ook dat ze dadelijk zeggen Damien van Elburg in plaats van... Het is Damien van Elburg. En het begon allemaal met Stay Away From The Whiskey. En die bleef behoorlijk lang in de hitlijsten staan, hè? Ja, 2 maanden geloof ik. 2 maanden in de hitlijsten gestaan. Hier is voor jullie Damien van Elburg met Stay Away From That Whiskey. I like to leave my house on Saturday night. That's when I like to drink all night. And at last I feel so free. But you better listen unto me. Stay away from the whiskey. It's too damn risky. You're gonna drink, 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 drink some more. Stay away from the whiskey. It's too damn risky. You're gonna drink till you can't walk out that door. Ja, hoe zit dat nu? Drink je nog regelmatig wel eens een whisky? Ja, af en toe. Misschien 2 keer in de maand of zo valt best mee. Ja, ik zag je op Landgraaf Live met een biertje staan trouwens. Ja. Even naar Landgraaf Live, want daar heeft hij afgelopen zondag samen met Waylon, de Waylon, gespeeld. Of althans in het voorprogramma. Damien, hoe ging dat? Werd je benaderd door Landgraaf Live? Of vertel, hoe is dat allemaal zo snel gegaan? Nou, grotendeels heeft Lex het geregeld, dus ik weet niet precies hoe het is gegaan. Maar ik weet wel dat Waylon nog een voorprogramma nodig had. Mm-hmm. En ja, uiteindelijk ben ik dat geworden. En ik weet dat Waylon dat, geloof ik, zelf heeft moeten goedkeuren. Dus leuk om te weten dat Waylon het zelf heeft goedgekeurd. Ja, ik denk dat het wel belangrijk is dat je als, laten we maar zeggen, artiest van dat formaat weet wie in je voorprogramma staat. Ja, dat denk ik ook wel, ja. Hé, dat rijmt. Artiest van dat formaat, die weet wie in het voorprogramma staat. Oké, dat gebeurde dus afgelopen zondag. Vertel, wat was de beleving daar? Wij hangen aan je lippen, we willen het horen. Ja, nee, dat was eigenlijk echt gewoon een droom die waar komt. Je komt daar aan en je ziet die arena, ze noemen het arena. Ze hebben midden stoeltjes en dan eromheen met 3 rijen waar je kan zitten, overdekt. Mm-hmm. En ja, als je daar natuurlijk komt en de eerste keer voor op een festival spelen is een droom die uitkomt. En je loopt naar de kleedkamer toe en dan zie je daar de hele band van Waylon en zo zitten. Dan is het even van, wow, ja. Dit is echt, weet je. Ja. En als je met levende lijven ziet, dat heeft denk ik ook wel impact op je. Hè? Ja, ik heb nog met hem gesproken een beetje. En hij zei dat hij mooi vond wat ik deed. En zijn vader vindt het helemaal mooi. Die heeft ook een paar keer wat van me gedeeld. Dus dat zijn dan wel leuke dingen om... Hoezo? Is die Johnny Cash fan, die vader? Ja, van die muziek, die oudere country, ja. Mm-hmm. Dus ja, die had het gedeeld en ik kreeg nog complimenten van hem en zijn vader. Dus dat was ja, zeker iets moois om in je zak te steken. Ja, complimenten aan de organisatie trouwens daar bij Landgraaf Live. Is heel mooi gemaakt en al heel snel allemaal coronaproof gedaan. Toen nog niet wetende dat het een beetje losser kon. Hè. Grote complimenten en er is nog veel meer te doen de komende weken. Dus als jij niet weet wat daar los is, daar op dat trein daar bij Megaland, noemen we het dan maar. Hè, dan moet je absoluut eens kijken op die website Landgraaf Live. Oké, dat was dus afgelopen zondag. We gaan even naar de muziek. On the Train to You. Wat kan en wil je over jouw track vertellen? Nou, On the Train to You is dus wel een beetje afgekeken van Cash. Een beetje treinen, weet je. Cash is... ja, die doet veel schrijven over treinen. Zingt veel over treinen. Mm-hmm. Dus ik denk, ja, als Cash-fan moet ik daar ook wat over maken. Dus zo geschieden. Ja. Zo geschieden. On a Train to You. Damien van Elburg. We've been through the wind. There's a lonesome train's whistle. It's crying sadly over you. I've been on this train for years,
and it still will be for a while. But that's fine, cause its final destination is you. And it's 30 more miles till I will be with you. And it's 30 more miles till I stop feeling blue. I'm broke, ain't got no money. I'm blue, ain't got no honey. Like a worm, I'm deep down low, with no sign that leads me home. I wanna be a bird up in the tree, sing my song out in the free. I'm gonna go to that place to forget about these dark days. I'll be going there by midnight. You can come if you like. It'll be a peaceful ride where no more you'll have to hide. Damien die stond afgelopen zondag op Landgraaf Live. En er staat komende vrijdag ook iets te gebeuren. Even over die muzikanten die op deze EP van jou hebben meegespeeld. Wie zijn dat en wat kan je erover vertellen? Nou, het zijn ten eerste... de eerste keer dat ik met muzikanten samen had gespeeld... en überhaupt de eerste keer dat ik in de studio was met hun. En het zijn topmuzikanten. Mm-hmm. Op de drums is Geert Roelofs. Op bas Jo Didderen. Op gitaar Pieter Vermeulen. Op de akoestische gitaar Maarten Sima. En op accordeon en piano Brian Raad. En die heeft ook geproduceerd. Kijk, en dat zijn natuurlijk ook niet de eerste, de beste. Hè? Ja, misschien wel de beste, maar, ja. maar niet de eerste. Maar het zijn absoluut goede muzikanten. Er is ook sprake ervan dat jij naar Amerika zou gaan. Hè? Even een klein tipje van de sluier. Iemand die jou volgt, die weet dat natuurlijk. Maar de mensen die jou niet zo goed volgen... of je vandaag pas voor de eerste keer zien... wat zijn de plannen? Nou... De plan was om te gaan touren in Amerika en er zou dan ook een documentaire worden opgenomen. Oh, mooi. Ja, ik mag niet klagen. Nee, maar... Amerika, het is vorig jaar maart dicht gegaan, geloof ik. Mm-hmm. Vorig jaar maart. En op één moment zeggen ze gaan open, andere moment zeggen ze gaan niet open. Dus we hebben besloten met z'n allen, als we 1 juli niks weten... want het zou eigenlijk in augustus zijn. Als we 1 juli niet weten of het open gaat of niet... Mm-hmm. dan verschuiven we het naar oktober. Dus nu is het hopen dat we in oktober kunnen doen natuurlijk. Ja, en die moeten natuurlijk heel snel daar vaccineren... dat die variant geen kans krijgt... want anders hebben we dadelijk weer met een variant te maken. En dat willen we niet, want wij willen Damien volgen... en we willen weten hoe die het daar in Amerika gaat doen. Hoewel natuurlijk, jongen, blijft vooral ook in Nederland. Hè. Vergeet ons niet, hè. Nee. Overigens, luisteraars, voor het geval dat je nog niet wist... ik had de allereerste airplay van Damien hier bij RTV Parkstad. Dus u ziet het, hè, voorschrijdend inzicht hebben wij hier... met dank aan Lex Nelissen natuurlijk. Aanstaande vrijdag de theatershow in het Parkstad Limburg Theater in Heerlen. Allereerst de vraag, zijn er überhaupt nog kaartjes? Er zijn nog kaartjes, ja. Maar dat zullen er niet meer veel zijn, hè? Je moet opschieten. Je moet opschieten. Nou, hoe kan je dat natuurlijk doen? Via het Parkstad Limburg Theater in Heerlen. Hè? Daar gewoon naartoe gaan. En ik weet niet hoe het is. Kun je nog plaatsen uitkiezen? Werkt dat nog op dezelfde manier? Ik weet het even niet. Goeie vraag. Volgens mij krijg je een plaats van hun, zeg maar. Hun zeggen je moet daar gaan zitten en daar. Volgens mij mag je niet uitkiezen. Nee, oké. Maar goed, dat maakt niet uit. Je wil Damien van Elburg toch niet missen. Hè? Een Limburg landgraafs Nederlands talent, daar moeten we trots op zijn en dat moeten we in ons hart sluiten en in meegaan. Wij hoorden net New Way of Living. Wat kan je over dat nummer zeggen? Dat heb ik ongeveer geschreven tijdens het midden en tijdens corona, weet je, toen het heel erg was. En ik dacht van, daar moet je toch eens wat over schrijven. En New Way of Living, ik denk dat is een mooie titel, een nieuwe manier van leven. Weg van al het corona gebeuren. Mm-hmm. En ik heb een beetje om die titel heen geschreven en toen kwam New Way of Living eruit.
Ja, ik krijg net ook appjes binnen van mensen die zeggen heerlijke muziek. Waar kunnen ze die muziek kopen, laat ik het zo zeggen? Het album fysiek kan je kopen bij lnrecords.nl. Maar je kan natuurlijk lnrecords.nl, ja. Maar je kan ook op Spotify of zo luisteren natuurlijk. Ja, maar goed, ik had hier iemand in de app die niet weet hoe Spotify werkt. Okay. Maar dat maakt niet uit. Fysiek, ik vind een cd fysiek sowieso veel mooier. Ja, dat moet je gewoon in je verzameling hebben. Zoiets. We gaan naar de volgende track van jou. On the Same Road Again. Yes. Tell me about it. On the Same Road Again. Nou, ik denk dat de titel eigenlijk het best beschrijft. On the Same Road Again is een beetje op dezelfde plek weer. En het is eigenlijk een beetje een verhaal wat je normaal veel in films ziet. Dat ze slecht, of ze zijn er slecht aan toe en dan gaat het weer beter en dan gaat het weer slecht en dan weer beter. Weet je, zo'n film. Ik denk, ja, we kan pas ook in een liedje en een makkelijk idee eventjes zo. Maar dan moet ik je toch een compliment maken, want je hebt natuurlijk wel alles van Johnny Cash gezien en gevolgd natuurlijk. Johnny Cash heeft ook een hele hoop up en downs gehad, hè? Ja. Tot scheidingen toe en noem maar op. En nog niet zo lang geleden overleden. En dat laatste optreden wat hij gaf was nog fantastisch, hè? Hey, ja, als fan wel, denk ik. Maar ik denk als je hem niet kent, dat je denkt van, wat gebeurt hier? Ja, oké. Goed, de Limburgse Johnny Cash wordt hij genoemd. We gaan luisteren naar Damien van Elburg. Hoe was de naam? Damien van Elburg met On the Same Road Again. Walking on the same road again, where many nights I have spent. I remember every tear that I've cried, and every single time that you've lied. Bright as yet the dimmest star, flying away from the moon, but I'm picking songs on my worn guitar that once again is out of tune. Het is de rust zelf, dat is iets wat zeker is. Hij is meer gesprekelijker, als u de allereerste keer. Dus dat is ook al goed voor een aanstormend, voor een artiest die, je weet het nooit, hè. Dadelijk gaan we nog een tip van de sluier oplichten van iets wat jullie allemaal niet weten, behalve de familie. Hè? Dus dat is helemaal hot. En nu hangt de familie die nu aan de tv hangt, die zijn natuurlijk aan het denken, wat zal dat dan wel niet zijn? Goed, dan moeten ze gewoon blijven kijken, weten ze dat ook. Damien, afgelopen zondag, de muzikanten die afgelopen zondag bij je waren, wie waren dat? Op gitaar hadden we Siem Adema en op accordeon en piano Brian Raats. En ik moet eerlijk zeggen, hun hebben fantastisch gespeeld. Zonder hun was het niks geworden. Hun hebben echt fantastisch gespeeld. Echt complimenten naar hun. Maar dat is ook natuurlijk iets heel anders, hè? Als jij alleen gitaar speelt, pak Eric Clapton, ja, dan krijg je een plucht verhaal, hè? Dat is iets heel anders. Ja. En goede begeleiding is altijd top. Aanstaande vrijdag, wie zijn daar de muzikanten die jou gaan begeleiden? Dezelfde die ook op de EP hebben gespeeld, dus die 5 wat ik net noemde van de EP. Mm-hmm. En Mala komt mee om een duetje te zingen en zelf. Martina Lucic! Yes. Ja, een van de allereerste artiesten in de Parkstad Cultuuragenda vanaf dat we op tv zijn. Mala, ook leuk. Ja, jong Limburgs talent, hè? Ja. Mala. Goed, The Ways of a Woman in Love. Een cover. Is er een nieuw woman on the egg? Nee, even by the way. The Ways of a Woman in Love. Waarom geschreven? Sorry? Ik zeg, waarom geschreven? Dat is een cover, ik heb hem niet geschreven. Oké. Dat is een cover. Waarom heb je hem gekozen dan? Omdat ik speelde die de eerste keer dat ik bij Wintertijd speelde. Ik heb hem 1 keer gespeeld. Maar toen ik bij Wintertijd speelde en bij Lex en ik weet even niet hoe dat heet bij hem. In ieder geval was bij Lex. Ja. Tijdens Wintertijd. En toen deed ik The Ways of a Woman in Love en dat was een van zijn favoriete liedjes. En toen hebben we samen besloten van dan zetten we die op de EP.
Och, dan doen we dat toch ook even erbij. Doen we dat nog gewoon even erbij voor de flauwekul zo. Ja, en dadelijk blijf bij ons, want u gaat dadelijk iets horen wat u van Damien van Elburg nog niet weet. Maar ja goed, daar ben ik natuurlijk weer voor daar om dat te ontfutselen. Damien van Elburg met The Ways of a Woman in Love. You've cut out your dancing, you never see a show. Friends come by to pick you up, and you hardly ever go. It seems your head is in the clouds above. You've got the way of a woman in love. I walk by your house at night and hope that I might see the guy who's got you in a spin. I wish that guy was me. I don't know why it's you I'm dreaming of. You've got the way of a woman in love. Ja, u ziet het. Als u live tv aan het kijken bent, dan ziet u dat ik het een en ander klaar was aan het zetten voor Damien. Want hij gaat zo meteen live voor u spelen. Ik ga de schuif van de opa even dichtzetten. Anders hebben we dadelijk bijgeluiden. Deze microfoon ga ik nog even openzetten. Dan komt dat helemaal goed. Damien gaat live spelen, want we zijn door de tracks van hem heen die ik heb. Damien, eigenlijk waar ik het net over had. We gaan iets vertellen wat de meesten niet weten. De familie misschien wel, maar de meesten niet. Landgraafs Mannenkoor. Ja. Vertel. Zo spannend was het dan toch niet. Hè? Zo spannend was het dan toch niet, maar toch leuk om te horen. Het moet daar mega druk worden nu bij het Landgraafs Mannenkoor. Let maar op. Nee, ik zou dan, wat zal het zijn nu? 1 jaar, 1,5 jaar met opa en... Of opa heeft er langer gezeten, maar ik ben met opa... Opa is toen teruggegaan, ben ik meegegaan. In het Landgraafs Mannenkoor, ja. Ja, hebben ze een bas erbij, hè? Hebben ze een bas erbij. Ja, hoe bevalt dat, Damien? Kijk, met name ook voor de jeugd die nu zit te kijken... of de mensen die denken, wat een zangkoor, mannenkoor, wat moet ik daarmee? Wat is zo leuk aan een mannenkoor, Damien? Na de repetitie drinken en die ouwe hebben allemaal van die leuke verhalen. Ja, de derde helft zeggen we in het voetballen. Ja, nee, maar dat is ook zo. Ik heb ook respect voor oudere mensen... en vooral als je de verhalen van die mensen hoort. We hangen aan de lippen. Damien gaat live voor ons spelen. Laten we hopen dat we het technisch allemaal goed voor elkaar krijgen. Ik doe mijn uiterst best. Damien, welk nummer ga je voor ons spelen? Nou, ik vond het wel leuk om het nummer te doen wat ik zondag deed... wat eigenlijk het meest bij de mensen aansloeg. En dat was Get Rhythm van Johnny Cash. Get Rhythm voor Johnny Cash. Laat me komen, young man. Hey, get rhythm. When you get the blues, come on, get rhythm. When you get the blues, get a rock and roll feeling in your bones. But tap your toes and get it gone, get rhythm. When you get the blues, a little shoeshine boy never gets slowed down, but he's got the dirtiest job in town. He's bending low at the people's feet on a windy corner of a dirty street, asking Collie while he's shining my shoes how to keep on getting them blues. He grinned as he raised his little head, popped his shoeshine rigging, and then he said, "Get rhythm. When you get the blues, come on, get rhythm. When you get the blues, get a rock and roll feeling in your bones, but tap your toes and get it gone, get rhythm. When you get the blues." Well, I sat down and listened to the shoeshine boy, and I thought I was gonna jump with joy. He grinned as he smiled his little head, popped his shoeshine rigging, then he said, "Get rhythm. When you get the blues, come on, get rhythm. When you get the blues, get a rock and roll feeling in your bones, tap your toes and get it gone, get rhythm. When you get the blues." Ja. Merci.
Merci. Applaus voor Damien van Elburg. En nu heb ik ook de allereerste Air Live Play on the radio gehad. Ja, dat is toch leuk. Altijd die primeurs. Damien, de toekomst, hoe zie jij die? Ben jij cool en denk jij nou rustig aan, niet te gek, we gaan het zien? Je kan denk ik niet alles voorspellen, toch? Je moet een beetje met de flow meegaan, toch? Met de flow meegaan, ja. Go with the flow. En elke kans die komt pakken. Ja. Nog even naar opa van Elburg, René van Elburg. Het Landgraafs Mannenkoor, waar Damien het net over had. Ik hoorde teruggegaan. Was je weg dan? Ja, ik ben een paar jaar voet geweest. Ah, oké. En uiteindelijk... inmiddels ben ik wel teruggekeerd. Dus, en de best wel teruggekeerd. Op het oude nest. Op het oude nest. Ja. Hoe hebben ze Damien daar ontvangen? Laten we het daarover hebben. Ja, die zijn gans blij met hem. Het is het jongste lid. Aha, ja. Ze zijn echt heel blij met hem. Ja, en wie de jeugd heeft, heeft de toekomst. Dus als jij met Damien samen wil zingen... ja, dan moet je gewoon naar het Landgraafs Mannenkoor. Is niet geschikt voor dames trouwens, dan weet u dat, hè? Dat Landgraafs Mannenkoor. Ja, Damien, laten we hopen dat alles zich voorspoedig gaat ontwikkelen. Laten we hopen dat je ook de landelijke hitlijsten mag bestijgen. Want in het Limburgse gaat het goed, hè? Mag ik niet klagen. Kunnen en mogen we niet klagen. Aanstaande vrijdag dus de theatershow in het Parkstad Limburg Theater in Heerlen. Wilt u daar nog naartoe? Er zijn nog tickets. Dus ik zou zeggen, neem dan contact op met het Parkstad Limburg Theater in Heerlen. En het is gewoon even bellen en klaar. En ze kunnen u zeggen of er nog tickets zijn. En ja, ik zou zeggen, succes met alles wat je gaat doen. Ja, dankjewel. En dankjewel voor de uitnodiging, nogmaals. Hè. Ja, en opa, dank dat ze best metkomen. Dankjewel. René, grote dankjewel ook. En aan de hele familie, aan Lilian, Jolanda en de hele ruttemeteut wat daar omheen hangt. Hè. Toi met Damien en geniet ervan. Want geniet van het maar dat is weer een heel andere muziek. Dankjewel voor het kijken en luisteren. Blijf bij ons, zometeen Maurice Rowan over de Limburger Boeben. Want die gaan mini-concerten doen aanstaande zondag. En wat hij allemaal gaat doen en welke muziek dat je dan hoort... blijf bij ons, zometeen Maurice Rowan van de Limburger Boeben.